Arme harte van God. Daniel? Daniel? Wat is dit? Zeker Leeuws, wat achter de beeste is. Ik zal gaan kijken. Waarom ben je, Daniel? Luister. De kaffer. Mijn God. Ik kan niet. Ik is te zwak. Geloof je zal hem redden. Daniel, geloof dat je ons kindje zal redden. Marie. Daniel, hat lopen, was für die andere da? De kapper. Alles is uitgemoord. Maar wat voor het dief en zijn mannen? Niet het teruggekomen, niet. En weet nou dat Halla dood moet wezen. Lieve God. En ons belooft slecht. En diende de Heer behaagt,
om aan ons vandaag hier die overwinning te geven. Dat ons ter ere van zijn heilige naam een gebouw zal offeren. En die dag voor alle tijden als een sabbat en een dankdag zal zien. Tot in ons verste nageslacht. Landman, de Lange. Kijk naar die burgers, niet de goostkiepen. Ons moet onze ammunitie sparen. Landman, jij voert de bevel aan hier die kant. De Lange, jij wat die sloot. Alle gooi, alle horens eet. Voor die aanval. Hier die Zulus oortref alles wat ik nog gezien heb. Arriba! Arriba! Klaar staan, Karel. Gooi jullie klaar? Hier! Het lijkt mij helemaal klaar om weer te komen. Ja, hier die Zulu-kaffers. Dapper. Intualang buta hoga mabutaka fulani daya sana. Nyabuma! Ulala na matamat! Ja, die gevleet er weer meer. Nou komen we ze wind. Wat goed, Korp.
vreselijk. Ja, Alcel. Dis hulle bloed op ons. Kan nie meer veel laat gaai oor, hè, nie? Ek hoop nie, ons kruid word min.